Morgens wordt jelverjachten van de morgen. Bijen, auto's en vrachtwagen moeten de snelle dik door het dorp delen. Dat smiet geregeld gevaarlijke situaties op. Er gebeurt heel veel ongeluk, maar net zo ongelukken dat er meteen deerden bij vallen of dat het slim binnen, maar dat regelmatig de auto's wat op elkaar staan en dan flutteren ze in. Mijn boom had altijd een mooi verhaal dat de fietsen bij hem door de hagen vliegen. Ja, wij zijn natuurlijk aan het dikken, wij zullen echt wel keren 50 per dag krijg gaan. Vooral in die bocht, hè, als er een vrachtauto aankomt, die matten ze een auto passeren. Dan komt krijgt hij een fietsen en die leidt vervolgens in de hagen. En we jaren daar is heel vaak piepje in de rem. Nou, je zit in een hoofd en je schrik je weesloos. Wat is er nou weer aan hoor? Want het is echt, dit kan net. Dit is onhoudbaar. Dus echt wachten op het eerste slim ongeluk? Ja, en dan hou ik de gemeente wel aansprakelijk. Joen is er in het dorpshuis een bijeenkomst. Daar zal rietsleden vregen worden werd de roenwaai bloot. De politie had al eerder acties mooi maken in Woonswerd. Ze komen daarom joortek geregeld in het dorp. Rondwezen is al beloofd sinds 1999. Zo. En dat is heel maar vooruitskoud. Dat hebben we wel even, 46. Dus dan maar het maar eens wezen. Ja. Het is net alleen nog de onveiligheid. Nevens de inwoners rennen de huizen skeeën op door het verkeer. Er komen steeds meer scoren in, want eerst niet waan. Die een bijkaan. Dan krijg je dus vervolgens dat het ondirect begint te scoren. De gemeentelid weet dat er geen geld is voor een roenwaai, maar dat ze wel maar uitdenken willen over oplossings. Ja, bij het geld voorbij komen, maar dat weet ik net, maar wij vinden wel dat er wat barren maakt nou. De laatste meeting jou horen dat er significant volle meer verkeer in Del komt en ik zwidder verkeer. Het wordt heel iets slimmer dus? Het wordt heel iets slim, vooral de laatste 2 jaar is het heel slim. En dat komt ook omdat orendieken verkeersluw maken binnen, behalve de diekje trouwens. Wat we de gemeente elke 2 jaar aannemen is dat ze u direct net vanop hergesteld hebben. Het dorp had zelfs al verkeersrem in de maatregels na, maar die jouwen net volop. Daarom doen ze Joen een beroep op de rietsleden. Mocht het al die misrennen, ja, dan worden er wel weer acties. Ja. En dan moet ik zien of we dat doen. Ja. Voor eerst dus maar goed uitzending in Woonswerd.